Er is al veel over gezegd en veel over geschreven, maar in 2022 vindt hier in Qatar het WK voetbal plaats. En overal waar je hier in Doha, de hoofdstad, kijkt, daar worden stadions gebouwd. Veel van die stadions zijn nog niet af, maar eentje wel, die staat hierachter en wij kregen daar zojuist een rondleiding. Dit is de binnenkant van het Khalifa International Stadium. Het werd geopend in 1976, jaren later nog een paar keer gerenoveerd en nu kunnen er 40.000 mensen in. Het is het grootste sportstadion van Qatar. En net zoals in alle stadions hier in Doha, waarvan er nog een heleboel in aanbouw zijn in aanloop naar het WK, moet het op bizarre wijze worden gekoeld. 3000 airconditioners proberen het de aanwezigen zo koel mogelijk te maken. En als het buiten 45 graden is, en dat wil nogal eens gebeuren hier in de zomer in de woestijn, kan het binnen worden gekoeld naar 18 graden. Ja, je moet er wat voor over hebben.